Was het hard aan of niet? Mag ik wel meteen aanraden? Nee, ja, even stil, even stil. Even stil. Even stil, mag ik wel wat zeggen, jongens? Nee, stil, stil. Dit is YouTube. En het is maar verder is. You don't have Stil. Is het argument die verder is? Lekker op maar Stil. Stil, mag ik wel zeggen? Stil. Maar is er wel meteen mee bezig, man. Hé, wacht, Mark, had die harde aan. Dat mag je niet vertellen. Stil. Zit nu maar uit de film, man. Nee, ik ben een ander filmpje aan het kijken. Hij is harde aan het kijken, man. Ja, snap je. Oh, pak het voor mij. Goed bezig. Hij lacht ik. Het was, weet je wel, harde aan. Je mag die harde aan niet beklappen. Oké, schop op. Wacht af, toch? Ja, ik mag nu klaar, jongen. En je doet het maar. Helemaal met jou. Hé, waar? Met wie? Even, man. Oh, ja, sorry. Ja, Achter as. je bent al wel. Ga maar boy. Harde aan, boy. Nikos. Drinken, man. Nikos present. Ja. Ja, toch? Ja, toch. Hoe kom je erbij, jongen? Je zegt alleen hard aan en... Je weet al dat ik veel ben. Ja. Nee. Dat is wel ongelooflijk. Maar een slokje, man. Nee, man. Kijk, dat vind ik dan grappig aan. Oh nee. Mag ik mijn slokje? Beter ga ik Donnie en Mark filmen. Nee, man. Nee, mijn slokje. Dankjewel, man. Lief. Ik ga even... Weet je waar de naartoe achteraf? Dat mag je niet vertellen. Hij filmt mij. Hij filmt mij. Sorry, hij filmde jou. Koen, hij filmt mij. Lachen, man. Zullen we maar een sigaret opkopen? Nee, wat zit er allemaal hartjes in? Zie maar niet. Er zitten allemaal hartjes in. Er zitten allemaal pepernoten. Waarom stop je pepernoten in je sigarettenpakje? Ja, stop in je neus, dat is grappig. Oh. Hey, wat is dan in mijn... Je moet stoppen in je neus, dat is In mijn grappig. neus? Ja, ik doe het maar. Oh. Omdat hij zoveel drinkt. Ja? Wat ziet er beeldig uit. Zag je dat? Ja, ik zag het. Nog eventjes van de zijkant, dat is mooi. Doe nog een keer. Ja, maar er zit dit ook nog in. Ja, maar die moet niet in je neus. Kom een pepernoot. Hier, pepernoot. Pak pepernoot. Doe een harde aard in je neus. Maar ik doe achter aan in je neus, man. Stop. Ja, even van de zijkant. Nee, je blijft je hoofd stil houden. Ja.
Nee. Mag ik dat niet doen? Onder welke naam kan ik filmen? Nog wel een filmpje. Nou, Mark B. Mag ik gekheid? Mark gaat zat, hè? Mark, die gaat op internet. Huh? Oh, Roy was er ook, hoor. Mark. Ja, B, man. Hé, wacht, ik ga sms'en. Roy, wat doe je met de afstandsbediening? Roy, waarom is je riem los? Huh? Oh. Dat is gewoon best wel bereid thuis. Mark, wacht even. Ik heb er maar 100 euro als je Je piemel wil laten zien. Die kan niet zien hoor. Ah, ik doe niet zo. Nee. Nee, is niet zo. Die heb je toch gewoon. Hij heeft nog geen ogen, lul. Lul deed hij. Hij heeft nog geen ogen. Nog geen. Maar hij. Hé, wat ben jij dan? Jij bent er ook een lul mee ogen? Afspuitgeld gemaakt, hij gaat er ook op zetten. Ja, maar maak hem half kilo links zijn. Ziekenhuis. Bij de oogspecialist. Specialist, hè? Specialist, dat doe je niet. Hé, ik kan niet meer zeggen, maar mag ik even een lul mee ogen? Een brilletje. Je is hier al lopen.